Nooit eerder geweest, maar ik moet je zeggen, ik denk dat je het zelf ook gezien hebt. De tent ging er goed af. Dus ik heb er heel erg van genoten, de mensen ook, denk ik. Ja, zeker voor herhaling vatbaar wel, hoor. Speel niet met mijn voeten, papi, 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 doe dat niet. Speel niet met mijn voeten, papi, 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 denk niet dat ik mij nu foppenliet. Speel niet met mijn voeten. Ik kom hier natuurlijk al jaren en ook weer een aantal jaren niet, maar dat maakt niet uit. Ik was er vanaf het begin bij, toen ze nog kleinschalig begonnen in een kleine dorpshuis. En nu in een grote feest, en ja, die feesten van hun worden alsmaar groter. Het zijn net mega piratenfeesten. En de tent zit gewoon motje vol, dus wat wil je nog meer? Het is geweldig. Ja, mooi om te beleven. Kijk, daar voor het raam staat de maan. Hij is klaar om slapen te gaan. En als ik goed keek, zie ik hem zeker gapen. Geweldig. Ontzettend leuk. Ik heb vandaag dus 2 super ervaringen mee gedaan. Gelderdoom 31.000 mensen. Hier nog een keer bijna 3.000. Super sfeer. Ik vind het hier gemoedelijker. Eerlijk is eerlijk. Onder de sterren zeg ik je zacht, dat ik met jou blijf. We willen naar jullie stappen. Ik hoor niks. Kijkers ook hele fijne feestdagen en heel goed 2025. Natuurlijk muzikaal hoop ik dat jullie allemaal weer gaan zingen op de muziek van Mr. Birdie. Hoi!